Yo guys van mijn kanaal, ik ben Remco Bal. De video van deze 19 april zijn we in de aflevering van de Veters van de Remco, aflevering 33. Jazeker mensen. Na de intro gaan we sowieso verder. Ja. Van weet ik veel. Dat klinkt alsof het dan dus niet goed is. Tot wie is de mol? Ik ben de mol. En van vandaag een site. Wie heeft dit georganiseerd? Jouw vrijdag aan de misstuk met de tv-tips met Remco. Ja mensen, welkom allemaal bij deze aflevering van deze dag, vrijdag 19 april alweer mensen. Jazeker mensen, want dan gaat de tijd ook snel, voor je het weet is het weer kerst. Sorry, ik moet even een berichtje sturen naar een vriend van mij die ik bij mee praat. Ja, welkom bij deze aflevering van TV tussen de Remco. Hoe was iedereen deze week? Ja, goed. We hebben weer heel veel TV-nieuws beschikken deze week. Met heel veel TV-momenten en dat soort dingen. En we beginnen allereerst met 4 en 5 mei, want ja, die komt er weer aan. Wat is er te zien op televisie? Jouw vrijdag aan de misstuk met de TV-tips met Remco. Ja. Ja, vanaf 4 en 5 mei, dat is natuurlijk de belangrijkste dagen van het jaar. In principe 2 minuten stilte om 8 uur natuurlijk. Maar er zijn natuurlijk heel veel programma's die en films die uitgezonden worden op dat tijdstip. Ieder jaar herdenkt Nederland op 4 mei de doden die vierden op de Tweede Wereldoorlog in conflicten daarna. Een dag daarna, op 5 mei, vieren we dat in vrijheid mogen leven. Ook dit jaar besteedt de NOS volop aandacht aan beide gebeurtenissen. Ja, 4 mei wordt natuurlijk... Dan is de nationale dodendenking natuurlijk om 8 uur. En om 7 uur wordt het uitgezonden volgens mij, als ik me niet vergis. En ja, ik vind het toch wel de belangrijkste dagen van het jaar, vind ik persoonlijk, ja. Nou, zaterdag 4 mei is natuurlijk de nationale herdenking. Die begint van 7:15 tot 8:45. Dus en de wedstrijd wordt dan later uitgezonden. Daarna heb je ook op een herhaling uit 2017 de Oorlogswinter van Roermond. Die is waarschijnlijk op NPO 2 te zien, van 1 minuut over 10:30 tot en met 3 minuten voor 11. Daarom komt over de zware winter van 1944-45 in Roermond. Eind 1944 leven de burgers van het bezette Roermond vooral in schuilkelders. De geallieerden zijn de stad op een paar kilometer genaderd, maar de Duitsers bieden tijdweerband als de Amerikanen op 1 maart 1945 eindelijk Roermond binnentrekken. Het is een nagenoeg lege, verwoeste stad. Zou je nu niet meer zeggen. Wow. Ja, juist. Ja, en natuurlijk NOS Vuur van de Vrijheid. Dat is om 8 minuten over 11. En tot en met 10:45 is het te zien op NPO 1. Met optreden van Gijs Scholten. Aschat, Roxin Hazes, Yvonne Kuls. Stefan, Soy Kroon. Abdol Bekader, ik kan het allemaal niet. Beniel, Naas en Thomas As. Ik zeg het allemaal verkeerd. Oké, okay. En daarnaast zijn denk ik natuurlijk op 2000 van op NPO 2 te zien. En ja. NPO 3 die zet ook wat uit voor de NOS Jeugdje Nou herdenken. Ja, en daarnaast zijn herdenking op NPO 1 natuurlijk, ja. En de NOS staat ook op bevrijdingsdag ook met een programma van 12:00 tot 5:01 voor de 5 mei viering. Ja. En dit jaar is dat in Limburg, voor het gaan we daar is het bevrijdingsfestival, ja, over het hele land zeg maar. Maar 5 mei, de bevrijdingsfestival wordt gevierd in Limburg en dat wordt uitgezonden op NPO 1. Ja. Ja, ook NPO 3 heb je het bevrijdingsfestival, dat is gewoon een vaste samenvatting denk ik. En dat soort dingen. Nou, we gaan verder met het volgende onderwerp. Ja. Want ik moet snel door, want ik wacht een vriend op mij. En dat wil ik niet te lang duren. Ja. Jouw vrijdag aan de misstuk. Met de tv-tips. Met Remco. We got a friend. Ja. Ja, we gaan beginnen. We gaan allereerst hebben over SBS6. Nou, het tweede deel. We gaan naar het tweede deel. We gaan hebben over SBS6. Want die maakt een zesdelige serie van Moordfeest. Dat natuurlijk van eind december vorig jaar
op televisie was, wat een groot succes bleek te zijn. Als we Tine Nijkamp mogen lopen, krijgt de eenmalige tv-spekje Moldfeest van SBS6 dit jaar nog een vervolg. En niet zomaar eentje, er komt een zesdelige serie aan. Afgelopen december was Moldfeest voor het eerst te zien en tevens laatst te zien op SBS6. In deze spel bezochten diverse BN'ers als Guido Spek, Patrick Mantas, Kees Boten en Daphne Dekkers een bruiloft op een chique locatie om een feestje te bouwen. Dachten ze, maar de werkelijkheid bleek toch een echt een stuk minder rooskleurig en werd namelijk een moord gepleegd. En aan hun taak om uit te zoeken wie de dader was. Een soort van de verraders achter GD. Zo moet je het eigenlijk een beetje zien in het programma. Ja, en dat scoorde niet goed op RTL4 wat we hebben gezien natuurlijk. En het is ook een beetje wie is de mol-achtig een beetje. Dat is ook een beetje het ding een beetje. Ik denk dat SBS6 misschien vaker series moet uitzenden. Ik denk zelf dat dit op een zondagavond de beste kan. Als zeg maar code van Koppens voorbij is, zeg maar. Als het ooit op twee komt, code van Koppens voorbij is, dan dat programma op dat tijdstip uitzenden. Ja. Dat natuurlijk om 8 uur tot mijn 9:30 en hebben daarna in een koffer in Nederland. Dat begint dan weer. Dat is misschien een leuke. Ja. Het hoort wel een beetje bij het programma zelf, in een koffer in Nederland. En ja, dat heeft natuurlijk niks mee te maken, maar. Zat in. We gaan hebben over Pound. Natuurlijk Pound. Die komt met een nieuw programma over de invloed van reclames. Want ja, reclames, daar zijn we dol op. Maar niet heus. Jouw vrijdag in de misstuk. Met de tv-tips. Met Remco. Ja. Ik snap ook niet Pound dit soort programma's gaat uitzenden. Want ik neem aan dat niemand houdt van reclames. Maar de invloed van reclames, dat is het idee een beetje. Deze week in de reclame staat erboven. Als tekst. Pong komt binnenkort met een nieuwe zesdelige serie op de buis, deze week in de reclame. In het nieuwe programma gaan specialisten en bekende Nederlanders op zoek naar antwoorden binnen de complexe wereld van marketing en reclame. In het nieuwe Pong-programma wordt op een informatieve en boeiende manier de invloed van reclame onderzocht. De makers hopen kijkers zo bewust te maken van hoe reclame ons iedere dag opnieuw beïnvloedt. Oké, goed. Samen met BN'ers gaan specialisten op zoek naar antwoorden op vragen als draad het dragen van een witte jas bij het geloofwaardigheid van een product en waarom laten ze ons vaak verleiden om meer te kopen dan eigenlijk het plan was. De opnames zijn momenteel over in volle gang. Ik denk zelf dat het een soort van flop gaat worden, denk ik eerlijk gezegd. Ik zeg dat op een hele rare manier, maar het programma Out of Office, dat natuurlijk nu ook op NPO 1 is, zeg maar. Dat scoort ook voor geen ene zak. Dat wijt gewoon niet. En ik denk dat hetzelfde programma is met Pound. Want Pound is niet een grote omroep. Heel een kleine omroep. Dat is EO voor mij. Dus ja, ik denk dat het sowieso niet echt gaat scoren. Nee, ik geloof er niks van. Nee. Maar ja, we zien het vanzelf. We gaan het horen en we gaan het zien. Dan gaan we verder. En dan gaan we hebben over de talkshows van Rens de Klaan en Bo van Everdorens. Want die hebben een kijkje achter de schermen gegeven bij hun talkshows. Jouw vrijdag in de misstuk met de tv-tips met Remco. Ja. Talkshows. Talkshows, ja, dat is een dingetje. Volgens mij zit er heel veel werk achter. En ik ben heel benieuwd naar het filmpje. Dus ik ga het zeker kijken naar de opnames. Als ik klaar met een vriend aan het praten ben. Ja, een vriend die ik al heel lang ken. Goeie vriend, absoluut. Is de presentatie van de talkshow een luisterbandje? Een luisterbandje? Zeker niet. Gastheren boven Even Donald en Rens reclame draaien tropennagel tijdens een uitzendweek. Rens, ik sta dan de hele dag aan. Ja, ik denk dat er ook heel veel werk kost om dit allemaal te maken. Een uurtje veel langer duurt de dagelijkse late night talkshow op RTL 4. Niet wat doen, niet... Op RTL 4 niet. Wat doen presentator Rens Klaar en bovenaan de rest van hun uitzendendag? Heel veel tv-makers krijgen die vraag, vertel Bo. Wie de werkdag in ieder geval vroeg van start gaat, beginnen om een uur of 8 ochtends. Ochtends? Om 8 uur ochtends. Kan je nagaan. De talkshow is dan 14 uur verder. Begin om 8 uur ochtends. En zijn ze 14 uur verder, gaan ze pas live. Dat is echt veel werk. We hebben voorleggen over de kijkcijfers. Daarna gaat het over het nieuws vandaag. Daar zijn we de hele dag mee bezig. Rens is in de week dat hij dagen op tv was. Was morgen vroeg tot de start van de uitzending. Vergroeid met zijn telefoon. Als ik wakker word, begin mijn werk meteen. En ik sta de hele dag aan. Ik ben geabonneerd op alle kranten. En lees me de slag in een ronde.
80 tot 90% van mijn dag ben ik al sponsinformatie aan het opzuigen. Als ik even een uurtje ga sporten, blijf ik in mijn hoofd met de uitzending bezig. Zelfs dan lees ik dus dan nog het nieuws en als het nodig is, bel ik met de redactie. Zo, veel werk. Ik kan niet verwachten dat er zoveel werk in zat. Ja, ik wist zelf niet dat ze om 8 uur zou beginnen en dan 14 uur later. Dat ze echt live gaan, dat is echt... Wow, dan moet je echt... Ja, en dan na de uitzending dan zijn ze klaar en dan gaan ze naar huis en dan klaar. Ja, bizar. Ja, nooit verwacht. Mensen, we zijn weer bij de einde van deze aflevering. Ik hoop dat ik het leuk vond. Ik heb mijn best gedaan om weer wat leuks van te maken. Met een snelle en een flow manier. Laat het even van duim achter. Abonneer op het YouTube-kanaal. Hier beneden links kijk ik een andere video op het YouTube-kanaal. En als verleid van TV 1000 Remco. En dan zie ik jou volgende week bij een... Tenminste, zijn we volgende week, hè? Jazeker, mensen. 26 april, de dag na mijn verjaardag. Zijn we in de aflevering van TV 1000 Remco. Komt dat ik het dan weer zie. Van weet ik veel. Dat klinkt alsof het dan dus niet goed is. Tot wie is de mol? Ik ben de mol. En van vandaag is uit. Wie heeft dit georganiseerd? Jouw vrijdag in de misstuk. Met de tv-tips. Met Remco.